Recht voor u ziet u de boom waar we elke ochtend onze dag starten. We gaan nu verder binnen in het huis. Hier aan uw linkerkant ziet u de nieuwe badkamer. Want zij verstaan onder een badkamer. Hier is de ingang van het huis. Dit is de binnenkoer. U ziet, de was is net gedaan, hangt hier proper te drogen. Aan de rechterkant onze mooie kamer. Met plaats voor de fietsen. Hier is de keuken. Even een zicht van binnenuit. Hier wordt de lekkere gezet en de rijst en de jam gemaakt. Dit is de kamer van onze mama en papa. Gesloten nu. Dit is de andere binnenkoer van de rest van de familie. Mary, die aan het koken is. Say hello. Dan gaan we nu naar onze badkamer. Waar we elke avond een frisse douche nemen. Even een kijkje. Geen douchekop zoals u ziet. Enkel een emmer met leeg water. Dat is een pompie. Nog een deel van het huis. Een trap. Nog een deel van het huis. De boerderij van onze opa. Moet je die koeien ook zien? En als we geluk hebben, zien we hier enkele beesten van zijn boerderij. 1 kip. Nee. Normaal vindt u hier ook guinea fowls of koeien of varkens. En recht voor u ziet u onze fiets. Die staat te wachten om gebruikt te worden.